Op dinsdag 14 februari 2023 komen alle Beekse carnavalsverenigingen bijeen bij het Hof van Spouwbeek. CV de Kwakkerte organiseerde samen met de gemeente Beek de ontvangst van het Gilde Blauw Schuut. Dit gilde voer met de Blauw Schuut voor de 71ste keer door de Euregio om de vastelovend aan te kondigen en kom ook weer naar Spouwbeek. Bij aankomst worden de Schutenmannen op een ludieke manier ontvangen en welkom geheten. Kom dan naar het café. Kom met ons op die tafel. Dus dat is een goed idee. Hey, hey. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Dit beste roos. Ahoy, mannen van de Blauw Schuut. We gaan er al zin aankomen. Een nieuwe plek om aan te meren. Ons Hof van Spouwbeek. Een prachtige plek waar we jarenlang gelijk op zijn. Een plek waar we bloed, zweet en tranen voor hebben gelopen. Dus als je meent om even door de deur door naar binnen te komen, dat op deze Valentijnsdag zult je echt hindernissen moeten nemen om de harten van alle Bekenaren te veroveren. En om te beginnen moet je het hart veroveren van onze hartenkoningin die daar op u staat te wachten. Maar voordat je dat doen, moet je zeemannen even terug op de plaats, rompige gebaren, spieren en kabels, laat de spieren maar eens werken. Hang ik klaar? Hees de zeilen, brug de wijn, de hartenkoningin van Beek, Warrenburg. Alsjeblieft, nou. Er zijn nog een paar schutenman die de spieren hebben laten rollen, maar die nog geen rooi gras hebben. Dan kan ik ze gebruiken. 43 ook, dat neemt Piet. Nou. Carnaval. Hier zitten schutenmannen. Ja. Heel veel bestormingen gezien. De Moeren van Jericho, Carthago, de Bastille, het Amerikaanse Capitool, de koopjeshok van de IKEA. Maar zo gaat wat ik net heb mogen aanschouwen, ja, dat vreugd, laat ik het vriendelijk zeggen, gaat verwerking. Ja, dat is natuurlijk wel wat met de gebeurt, hè. Als ze dit eens rondrieën op een Blauw Schuut met een airfryer op batterieën. Ja, mannen, toch, ja. Je staat nog altijd of te kumen of je hebt stiekem de andere de pas afgesneden. Nodig op deze Valentijnsdag over mijn vuile harten strieken. En uw welkomheid. Want welkom, heren, lief schutenmannen, dat ziet je.
je zit welkom om zo lang te blijven als je wilt. Want ook hier in de prachtige gemeente Beek hebben we natuurlijk het nodige personeelstekort. En we kunnen dus ook nog wat gaat lui gebruiken in de plantsoenendienst. En niet dat je daar nog verstand van moet hebben, maar als ik echt zo zie, dan kunnen de lui van ons een beetje in de schirm werken. Je zit van harte welkom. En deze hartekoningin, ja, die hield wel van tradities. En daarom waardeer ik het ook ontzettend dat je natuurlijk heel veel bloemen voor mij bij hebt op de shoot. En ook kilo's aan chocolade. Dat heb je toch allemaal voor mij metgenomen naar me gaan, hè, op Valentijnsdag? Ja? Ja? Nee? Nou, ik heb het kunnen weten. En ik begreep ook heel goed dat je blij bent dat de vastelavond ja toch vooral zich in Zuid-Nederland, zeg maar Zuid-Limburg meer specifiek afspeelt. Want ja, als ze met dat ding naar Drachten moest, dan hoort ze het niet. Ik denk dat zelfs Venlo al een beetje wie is, hè? Toch? Misschien Remung, maar dan zou het wel een stuk moeten duien, denk ik. Aan de andere kant, in Remung kunnen ze echt misschien wel gebruiken. Want ik heb begrepen, daar zoeken ze een nieuwe burgemeester met een rijbewijs. Deze hartekoningin heeft zich in elk geval enorm verheugd na al die jaren corona op de hereniging met haar stoere zeevaarders, de bonkige baarden. Maar ja, het mogen toch duidelijk zijn dat ook corona echt geen goed gedaan heeft. Want als ik zo net naar die stormbaan keek, dan zag ik eerder zaterdag kajakkers met last van astma dan Jan, Piet en Joris en Corneel. Maar goed, de lat die hoeft niet altijd heel erg hoog te liggen. Maar daarom zit je niet minder welkom. Van harte welkom zelfs. Ook met de shoot. Maar je weet toch ongetwijfeld, in Beek kunnen ze ook gewoon landen met een vliegtuig. Want, hou ik dat al gezegd? We hebben een vliegveld, hè? Dat heeft even geduurd voordat dat landde bij de provincie. Maar inmiddels taxiën verweer in Beek en is de sky the limit. Verschrikkelijk dat het zo lastig gaat met het loon. Ik bedoel, nog niet zo lang geleden stond het gewoon letterlijk op kiepen. Maar dat hebben die Romeinen ook al heel erg goed gezien. Daarom noemden ze dat ook volgens mij heerlijk choreo val toch? En eerlijk is eerlijk. Heerlijk heeft ook zijn termen en die zijn ook prachtig. Want het is toch gewoon geweldig dat al 2000 jaar geleden zich de lui door al kosten opfrissen om gesoigneerd naar Beek te komen. Ja, Schutemanne Heerlen ontwikkelt zich samen met mijn collega Roel Wever tot een prachtige, dynamische stad. En als je het toch nodig vindt om op de moeren te tekenen, vind ik dat natuurlijk helemaal prima. Alleen dat podium boven de Woerstekram op de promenade, ja, daar snap ik echt helemaal niks van. Is soms het Parkstadtheater niet groot genoeg? Is dat voor heerlijke artiesten die met de put niet op de grond kunnen blijven? Of zijn echt lokale cabaretiers zo slecht dat ze bang is dat ze het publiek ze aanvult en dat ze dan maar op heugte moest zetten? Of heb je nou precies uitgerekend dat Jos van de Mortel met zijn 1,55 meter er niet bij kan komen? Ik weet het niet. De woeste hemel, of de zevende hemel, geloof ik, zo heet het nu. Hè? Nou ja, zevende hemel, bij ons is dat gewoon de tweede verdieping van het gemeentehuis. En vorige keer heb ik me zelfs nog als verstekeling bij op de boot mogen verstoppen. Als ketelbeentje heb ik, dames en heren, heel veel zeemijlen met deze heren mogen afleggen. Een reis weliswaar met hindernissen, want je hebt me voor de allerstomste klusjes geschikt. Ik weet nog goed dat ik naar de garage moest gaan met de shoot en toen vroeg ik, wil ik hier 2 nieuwe routewissers hebben voor de shoot? En toen zag de meneer van de garage, nou dat is een goede ruil. Mocht ik
u uitnodigen om het podium te betreden en ons te vergezellen. Die moeten dus toch allemaal vuur doen, hè? Dus we hebben... Ja, is zo, hè? Dat is verschrikkelijk. Dat is echt verschrikkelijk. Dus wat heb ik voor u geregeld? Kijk, een chocoladehart voor de mannen van de Blauwe Schuut, zodat ze weten wie ze de volgende keer naar de Hartenkoningin hart moeten vorderen. Dus volgens mij, hier krijgen voor allemaal een bulke, en het is niet zomaar een bulke, het is een bulke gevuld met beker Els. Kijk eens aan. Alsjeblieft. Ja, en dan hebben we ook nog een kleinigheidje voor uw burgemeester. Wij mogen dat aan. Ook in de kapitein. Kijk, dit is een boek. Dat heet Beek bleef Beek. En het gaat over de herendeling van Beek in 40 jaar geleden. Dus misschien goed als Roel dat goed even tot zich neemt, dan werd er ook weer een geslaagde herendeling eruit ziet. Ja? Goed, dank jullie wel. Schat van de Blauwe Schuut. Je rijdt dich echt niet zo hoeven verkleien. Die manslu die zit niet nerveus de dag van te vuren. Dat zit die hertjes van ons die al gaat heller, gaat krachtiger gaan kloppen vanwege het feit dat we weten dat voor deze kant weer op mogen komen. Dat is de reden ook waarom dat voor een half stundje te laat worden. De manslu worden gewoon nerveus daarvoor. En dan moet ik nog zeggen over Corioval. En ik moet eerlijk zeggen, vier als schutenmannen, we zijn blij met dat prachtige verleden van onze stad. En dat gedankt is, we dat toch over een naam hebben. Wij in het graad, ik heb het 2 keer huren vallen. Het vliegveld van Beek. Wie heeft dat? Vliegveld van Beek. Nou, zoek ook dat nog eens op. Google eens. En dan kun je een ganse andere naam tegen. En ik wil niet teleurstellen. Lieve burgemeester, lief college. Maar het heet toch echt Maastricht-Aachen Airport. En u weet wie erg dat ook voor u is, de naam Beek niet genoemd. Heel leuk. Maar goed, toegegeven, hier zit wel met de grootste ellende en die anderen niet. Dus. Dan hebben we bij je vier een hele natuurlijk geen podium aan je herinneren. En dan mag het niet uit of ze in de prachtige nieuwe Noordstees of in dat theater waar we hier zo groot op zijn. Of dat ze op de 7e hemel stees. Je zit voor ons overal even welkom. En voor elke artiest, groot of klein, bij je vier een podium. Ik kijk wel even rond, wat zit er in een prachtige locatie. Het Hof van Spouwberg. Chic om te zien, chic dat we hier ontvangen mogen worden. Hartstikke mooi. Ik kan je voorstellen dat je er gruutje op zit. En dat mag ook. Dit moet in de berg energie gekost hebben om dat neer te zetten. Ja, en dat voor het volgende woord naartoe, want het lukt niet gans lekker, toch? Niet alles gaat wie gepland en wie gehoopt. En laat ik vooral niet te veel zeggen, maar ik vrees dat u dit nog heel veel energie gaat kosten om het goed neer te zetten en goed te krijgen. Sterkte daarmee, burgemeester en college. Het wordt een timmerman en zijn naam wordt Frans. Een winkel vol en gans, bis Brussel goed bekend. Niet dat hij van timmeren of schroeven zoveel was. Hij hou al veel kies gegeten van gebakken lof. Ach du jij, CO2, dat werd nu verboden. Vuur, klimaat en weer gingen schoen mee op het weer. Ook 4 hebben cadeautjes bij ons. Als allereerst het cadeau van onze burgemeester, vurig burgemeester. Kapitein. Kijk eens aan. Het nieuw heerlijk leesplankje. Wel bekend. Dank je. Van de burgemeester, voor de burgemeester. Heel mooi, dank je wel.
Kijk eens aan. En dan hebben we uiteraard ook altijd ons eigen traditionele chute cadeau. Oh. Wederom gemaakt door SGL, Stichting Gehandicaptenzorg Limburg. En hier is hier weten ze toch wat het schöns, het nuits te verzinnen, wat immer een schoene knipoog had, naar ons lief blauwschuut. Dank wel echt een collectors item wil ik zeggen. Uithang van onze kapitein, vuur Prins Jordi, de seizoensorde van het Gilde Blauwschuut. Kapitein. En voor jeugdprinses Livia, de jeugdorde van het Gilde. Overvuurprins Rick, de seizoensorde van het Gilde Blauwschuut. En jeugdprins Kai Servergeer met de jeugdmedaille van het Gilde. Dan in dat geval beginnen we meteen met Joni. Kijk, de jeugdprinses Joni de Eerste verdicht de jeugdorde van het Gilde Blauwschuut. Ja, sorry, ik gooi dit even om. Maar ik ga weg met namen en ik wil dat meteen recht zetten. En Heure jeugdprins Roel de Eerste ook de jeugdorde van het Gilde Blauwschuut. En dan prins Sascha de Eerste verdicht de seizoensorde van het Gilde Blauwschuut, de maan die ik zo goed verbeterd heb. Vuurprins Richard, de seizoensorde van het Gilde Blauwschuut. Kapitein. Prinses Veronique kiet van ons de kapiteinsorde. En voor jullie prinses Iris werd de jeugdorde van het Gilde Blauwschuut. Jongens, hartelijk dank en ik wens jullie een behouden vader. Dank u wel. Ja, dames en heren, we hebben het officiële deel weer een beetje gehad. De medailles zijn uitgereikt, straks over een kleine inhaalfase. Maar we hebben ze nu klaarstaan door in de tent. In dat deurtje steekt de partykreiner. Als de sterren doorboven stralen en als de maan daarboven hingen en dan ergens in het groen verscholen de nachtegaal zijn liefdesliedjes zo verwonderlijk. Dan wil ik wandelen naar Schande met mijn meisje. Zit ik te swoelen, bieden en koel, never a meisje. Als de sterren, Dan wordt het sneller. daarboven stralen. En als de maan daarboven heen. We gaan heerlijk, we gaan heerlijk. Ja, ja. Akkoord. Ons richtig, richtig, richtig met ons bent.
lucht gezongen, alles dit met. Komm schon, Chorus, richtig met ons mee. Absoluut erbij uit Nerbik. En ze gaan het liedje, kent dit beter, Carnavallen. Zeker dat de met ons kijkt, Spaskapel is leuk. Hey jong, kom op, Sneeuw aan. en stap die vast, want hier gaan gaan. Met die rollen golven carnavallen. Carnavallen, met z'n allen dat geeft van de vallen. Vallen, met z'n allen samen lekker knallen. Lekker knallen. Met vastland kerstzik iedereen, want alleen is maar alleen. Lekker knallen, carnavallen. Lekker knallen. We staan als vier vorsten hierboven. Normaal gesproken met de blauwe schuut krijgen ook de jubilaris en medaille. Of personen die belangrijk zijn voor de carnavalsverenigingen. Maar er is helaas iets misgegaan met het doorgeven. Veel weten zeker, vrouwen het doorgegeven. Maar oké, die discussie wouden ze niet aangaan. Het zou wel allemaal goed komen, maar we willen toch even diegene wat daar van een aanmerking komen naar boven roepen. Zodat we weten dat die toch een belangrijke functie hebben of jubilaris zijn bij de verenigingen. Nou, voor Spouwwijk is het ene man en dat is Rian Bemor. En van de Schravelaren uitgenoot is dat Bernd Wijnen, 1 keer 11 jaar lid. John Roejakkers, ook 1 keer 11 jaar lid. En Jean Schoutelen, ook 1 keer 11 jaar lid. Potentaat hebben natuurlijk helemaal, die kent je allemaal, dat staat hier in het midden. Is er geen over, maar dat maakt niet goed. Nee man, dat je zal van nooit vergeten, wat dat voor ons betekent dit. En daarvoor wil ik van de boven halen, Jozef Groebroek. Ja, CV doorzetten zo'n Neerwijk, die hebben 2 man. Een dame, Ilona Rozen, die is denk ik in de zaal of die naar boven wilt komen. Dat zou heel fijn zijn. Even een kleine toevoeging, de stille kracht achter het clubje van Savira, de activiteitencommissie. Hoeft niet altijd op de voorgrond te staan, Ilona, maar toch best hier super fijn. En de hoogste niet altijd bij de commissie te horen om toch af en toe een sunkje gezet te worden. Vandaar dat ze hier steeds. En in de maanden, een uur geleden of 1,5 uur geleden dag, dat we moesten beginnen aan energiegebied de brandweer. Op Sebek, ga maar op, moet ik zeggen. Patrick Simon, kom ook even naar voren, Jan.
Ja, Patrick, ik maak even nog een klein verhaaltje van Patrick. Ja. Patrick, de man die 3 jaar heeft moeten wachten voordat er eindelijk 2 pakken versleten heeft. Eén nog nu niet gedragen in de kast, zeker nog. Toen hebben we weer een nieuw pak bedacht. Dat hebben ze nu aan. De Mr. B, dat hebben ze dit jaar. Want onze prins, die was onder andere ceremoniemeester. Dat hebben ze overgenomen en dat hebben ze met zoveel verven gedaan. Dat stikt er echt bovenuit dit jaar. En vandaar dat we dit jaar hier op de bühne zetten. Allemaal een applaus voor de eerste jubilarissen. Nu, wat die belangrijk zou ontvangen. Maak er nog een gezellige open van, hè. Jongens en meisjes, dames en heren, alle carnavalisten, we gaan weer met de volgende artiesten. En dat zijn de Shaking DJ's. Duister, ik wil hem staan, geen. En we doen een keer goed volle bos. Oh nee. Goed gedaan. Hier kocht negen gitaar en schreef weer. Ik heb het ook een volgende stuk. Ik speelde. Ik word nog gek, want ik ben ontroerd. Kom nu maar naar een stuurtje wat je op. We gaan gas geven! Kom nu maar samen, kom nu weer. Hier kind de chocolade, dat is nog veel. En de wals met Maria. En de links in de duister, ja duister. Hier de tequila, niet voor de draak. Alleen voor te dansen en alleen voor de zaak. De wals met Maria. Hier die handen de straat. Oh jongens, daar komt het! Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? Ik zeg hoe is dat feestje? Ja, niet voor de draak, alleen voor de dansen en alleen voor de zaak. En de wals met Maria. Geert die handen de smaak. En de wals met Maria. En de wals met Maria. Geert die handen de smaak. Lieve, dankjewel tot weer vandaag helemaal te zien. En hier is Joene vastenavond en tot de volgende keer. Tot Shaking DJ's! Roei en Robin kon de slager van de Kwakkerte voor presenteren. Toch allemaal met, gewoon niet wie achter. Hier vooraan gebeurt het, zeg ik altijd. Door zijn publiek. Dames, heel veel succes! Waar weet dat je mes
heel wereldbekend. Hij doet maar lekker liedjes om mee te zingen en mee te joekelen. Hier is terug Marleen Rutte. Oh, iedereen steekt te joekelen. Chic. Echt wel. Ik geef zo alleen nog niet allemaal uren metzingen. Jij wel? Nog niet echt, hè? Ja, het moet hebben. Oké. Ik zou zeggen, smeerdig de keel. Zit je er klaar voor? Jullie mogen allemaal metzingen. Als ik aan dit en ik aan burger. En als ik aan burger denk ik aan dit. Niet alles wat ik doe, zie ik niet voor mij. Ik kan dit niet missen, nog een keer. Als ik aan dit denk, dan denk ik aan burger. En als ik aan burger denk ik aan dit. Niet alles wat ik doe, zie ik niet voor mij. Oké, dames en heren, goed volle borst. Wacht, dan moet ik lied. 1, 2, 3. Ik hou van dankjewel. Nou zeg, wat is dat leuk. En vastelavond. Ja. Hou van links toe al die mesjes niet zo nauw. En trek ze mee op die te tienen, mooi en blauw. Als ik met dansen ken, het liefst meteen eens weer proberen. Kom, pak mee eens lekker, als ik heb geen dansles aan de pas, als wij ons maar amuseren. Kom, pak mee eens lekker, als ik heb geen dansles aan de pas, als wij ons maar amuseren. Chica's van de Schravenaren. We zijn nog lang niet klaar. En toen lang jij weer tot het kruis gehouden. Ik was vallen, was er ook nog. Ja, wat geschoppen. De Schravenaren is niet te stoppen. We zijn nog lang niet klaar. En toen lang jij weer tot het kruis gehouden. Ik was vallen, was er ook nog. Ja, wat geschoppen. De Schravenaren is niet te stoppen. Stoppen, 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 stoppen. Ja, steviger kent ze niet afsluiten, heb ik het idee. Dames, dankjewel voor dit mooie optreden en zeker aan iedereen die metgedaan heeft. Het is het einde van de avond. Ik kan alleen maar zeggen, ons gastheren, dat horen de kwakken vandaag. Jongens, dankjewel voor uw gastvrijheid en ik wil nog graag een applaus voor hebben voor die mannen. Ja, dat is de mensen te heren. Dankjewel dat jij dit voor ons georganiseerd hebt, dat die blauwe shoot maar even hier komt. Weer een gezellige avond, ja middag en een avond waar alle verenigingen van de gemeente Beek natuurlijk bijwonen. Met de gemeente Beek, de nachtbaronnen moet ik niet vergeten, de doorzitters, Schravenaren, de pottentoten en de kwakken natuurlijk. We hebben er weer een geweldige middag voor gemaakt, ja of niet dan? Dank u wel en tot de volgende keer.